Nou, het feest kan beginnen. Het feest kan beginnen. Welkom. Het is weer tijd voor de Amsterdamse Kennelpride. Onze eigen Gooise gay camping, Holland Man Camp, komt daarom met hun eigen Pride Camp. Want komende zaterdag in Amsterdam is weer de Kennelpride. En daar komen hartstikke veel mensen op af. En ook hier op de camping. Duitsers en Belgen die komen er speciaal voor. Misschien dat het overdag regent, maar hier is het altijd droog. Dus we hebben hier, hoe slechter het buiten is, hoe gezelliger het hier wordt. Waarschijnlijk dat we vrijdagavond, ik verwacht karaoke. Ik heb zo'n gevoel, karaoke wordt het. Zaterdag, dan gaan dus mensen lekker naar Amsterdam. Maar dan heb je als effect dat als ze terugkomen, zijn ze eigenlijk moe. Iedereen mag zichzelf zijn waar zij zich prettig in voelen. Ja, maar wat je ook ziet is dat er diverse mensen zijn die deze gelegenheid pakken om extra bijzonder over straat te durven. Even gewoon helemaal jezelf zijn, even gewoon anders. En ook buitenstaanders, zijn die ook welkom in principe? Buitenstaanders? Nee, we zijn alleen open voor gasten van de camping. Dit is een vast thema. Ja, je komt er niet onderuit. Dit is te groot. Dus eigenlijk qua onderneming zijn jullie in het juiste gat gesprongen? Ja. Maar voor ons gevoel is het wel voor de gezelligheid dat we het doen, hoor. Maar we hebben er zoveel plezier aan. Daar gaat het eigenlijk om. Het is een combinatie van ontzettend veel lol. En dat je mensen iets, een veilige plek biedt waar ze zichzelf kunnen ontwikkelen. Voelt je gewoon een superster. Echt, echt heerlijk. Zo'n mensen juichen en de muziek. En het is een feest om mee te maken. We wonen in een geweldig land. Echt, de vrijheid die we hier hebben, die lijkt zo vanzelfsprekend, hè? Want ja, we wonen erin, het is normaal. Maar dat is niet waar. Nou, we hebben er zin in, hoor. Het is gezellig hier. Laat de Pride nou beginnen. Yeah.